De toeristendrukte begint voorzichtig te komen in het havenplakje. En de ondernemers poetsen de winkels weer op. Maar het centrum had ik een opknapbeurt nodig. Er is elke niet in de Toeriens. Vraag is hoe? Dat is een probleem. De gemeente had plannen, maar die vallen net goed. Maar het grote probleem bleek het communicatie. Het jammere is in het hele verhaal dat er net goed harken wordt naar u als ondernemers en bewoners over hoe we dit mensen al voor de toekomst goed dwang kennen. Nevens de wethouder is de kritiek net te ruchten. Wij hebben er al heel wat aan doen om steeds maar bekend te maken wat voor plannen wij maken. Een van de plannen is het afsluiten van deze stritten en ik de parkeerplakken verdwijnen dan. Voor de juwelier en de slachter Big Leaks is dat net acceptabel. Ik wil wel graag dat ze dus de boel aanpassen, dat we er wat meer terugstromen krijgen, maar ik ken deze dikje van mijn winkel net missen, echt net. Dat gaat echt me een hoop geld kosten. Hoeveel denk je dat het je kost het dan? Ik denk dat ik op die basis dan van mijn omzet, dat ik denk rond de 100.000, 150.000 euro dan wel kwijtraadje. Ja, nou, dat kan ik absoluut net beoordelen, maar het is wel zo dat wij wel van plan zijn om wat meer rond te creëren en dat houdt ik in dat die parkeerplakken verdwijnen zullen. Maar die komen op een oorplak komen er weer om en eigenlijk in dezelfde aantallen, dus ja, wij zorgen dat probleem net direct. De parkeerplakken zullen dan op dit stuk terrein komen van het oude gemeentehuis. Maar Hielderwis is het ik nog net. En dit stukje lemmer is al opknapt. Mooi worden, maar de auto's rieden vlak bij de terrassendel en de situatie is net duidelijk. Hier ze nou maar luisteren naar de lemsters, is het credo. En eens willen ze zeggen, luisteren no. Je kan het pas eens worden met elkaar als er een open en een eerlijke dialoog is. En die het er net weg. En die missen wij continu in het hele verhaal en dat vinden wij jammer. Natuurlijk zijn er nog wel aanpassingen mogelijk. Het is zo dat wij op 16 april alles ter visie lezen. En de 20e april hebben wij nog een inloopmedia waarin mensen ik nog langs komen kennen om hun eventuele bezwieren, dan wel opmerkingen kenbaar te maken. En daar zou wij zo vol als mogelijk nog rekening mee houden. Dus ik vind dat men op dit moment toch nog een beetje te vier voor de muziek uitrent. Ze zeuren te gauw. Nou, dat zal ik direct net zeggen. Maar dan komt het wel op del. Nou, je zit aardig in de richting.